Goedenavond. De zoektocht naar de kleine zeemeermin is begonnen. Anderhalve maand geleden deden wij in Shownieuws een oproep. Iedere vrouw die vond dat haar stem geschikt was om de rol van de kleine Melody in te spreken in de Disney-tekenfilm, die werd verzocht om zich aan te melden. Nou, dat hebben we geweten. Meer dan 250 dames schreven een brief en vandaag was de eerste auditieronde. Wij doken under the sea op zoek naar de kleine zeemeermin. You know what? Sometimes I even pretend I have fins. Dit is Melody. Ze is opstandig, eigenwijs en vaak ook brutaal. Karaktereigenschappen die allemaal moeten terugkomen in haar stem. Hey Sebastian, hoe gaat het ermee? Ja, nu is het, hey Sebastian, alsof je hem aanroept en hij is er gewoon. Zangeres Birgit Schuurman is een van de kandidaten. Haar zus Katja mocht al eerder de stem van Jane in de tekenfilm Tarzan vertolken. Zie je, het lachje is een beetje ingehouden. Oh, Sebastian, ik kan het ook niet helpen. Ik ben gek op de zee. Ja, ik was zeker nu met screentest vind ik het wel heel moeilijk. Want je krijgt zeg maar twee scènes. Vanuit, ergens bij een beetje het begin van de film eentje misschien. En eentje iets verder in de film. En ik weet helemaal niet wat er tussenin zit. Ik weet wel, ja, een beetje vage lijn het verhaal. Maar op één keer, zeg maar, eerst is er nog gewoon een mensje en daarna is in één keer een zeemeermin. Ik weet helemaal niet wat er tussendoor is gebeurd. En zij is dus daardoor wel vrolijker of juist verdrietiger geworden. En dat moet je wel in je stem zeg maar over zien te brengen. Dat is wel heel erg moeilijk. En daarnaast moet de zeemeermin natuurlijk ook nog eens kunnen zingen. Heel even, levens echt. Alle dromen die ik dromen zijn echt. Slappen, moeder, wat slappen. De zee hoort bij mij voor heel even. Maar heel even ben ik vrij. Eerste. Nee, precies. En denk erom, je gaat wel terug. Zou mijn moeder het snappen? Maar het moet wel iets hebben. Zou mijn moeder het snappen? Je bent heel gauw geneigd om het Engels na te zingen. En de klank van het Engels op te pakken wat voor Nederlands helemaal niet geldt. Dus dat, ja, dat is lastig. De kandidaten moeten nog wel even in spanning blijven. Want volgende week maakt Disney pas bekend wie de stem van Melody mag vertolken. Zee hoort bij mij, voor heel even, maar heel even ben ik vrij. De reacties die waren overweldigend en na veel audities heeft de jury deze week de knoop doorgehakt. Wij stellen u vanavond met trots voor aan de Nederlandse stem van Melody. Het is een rol van een jong meisje van 12 jaar. Ze is een beetje brutaal, maar ze is ook heel lief. Ze is heel vrolijk en sprankelend. En ik hoop eigenlijk dat ik de rol goed kan vertolken, dat ik het kan waarmaken. Lize Meijen is uit de laatste 13 kandidaten gekozen die een paar weken geleden auditie mochten doen. Deze finalisten waren geselecteerd uit 300 aanmeldingen en kwamen in principe allemaal in aanmerking voor de rol. Toch had Lize Meijen net dat stukje extra waar de mensen van Disney naar zochten. Misschien dat haar klassieke zangstudie een beetje heeft meegeholpen. Kijk naar mij! Voor heel eind van de maand gaat Lize Meijen de studio in. De kleine Zeemeermin 2 draait vanaf oktober in de Nederlandse bioscopen. Er was eens een 19-jarig meisje dat heel mooi kon zingen. Zo begint het sprookje van de kleine zeemeermin deel 2. Tenminste, van het meisje dat haar stem gaat inspreken, Lize Meijen Liepkot. Een uitgebreide inspreekwedstrijd, georganiseerd door Shownieuws, moest pas geleden uitwijzen wie het beste de stem van de kleine zeemeermin kon inspreken. En de winnares was de 19-jarige Lize Meijen. Oké, dit is nieuw. Hoe beweeg je een flipper? Je zit vast met twee voeten in één grote slipper. Dit is naar links, maar rechts lukt me niet. Ik draai steeds maar rondjes zoals je hier ziet. Oh, zo ga ik vooruit. Ik heb hem. Je zou haast niet zeggen dat ik het nog ben. Ik zwem in de zee. Het is net of ik ren. Niet in een schelp. Ik ben eindelijk vrij. Hey zee, dit ben ik. Kijk naar mij. Voor heel even zit het mee. Ik geniet en leef op in de zee. Ik zwaai en ik draai, ik beweeg elegant. Geen pijn in mijn tenen, geen last van het zand. Voor heel even is het fijn om een druppel in het water te zijn. Er is niets in de wereld nog mooier voor mij. Voor heel even, maar heel even ben ik vrij. Had ik maar voor heel even
mijn gedachten gedeeld met jou. De zee had dan geen geheimen meer. Mijn liefste, waar ben je nou? Alles lijkt mooier en lichter en blauwer. Zo voel ik pas echt dat ik leef. Kijk, ik zweef. Voor heel even voelt het goed. Met een prachtige staart die het doet. Mijn huid is gerimpeld, maar ik vind het niet raar. Al gaan alle krullen voorgoed uit mijn haar. Voor heel even, levend echt. Alle dromen die ik droomde zijn echt. Zou mijn moeder het snappen? De zee hoort bij mij. Voor heel even, maar heel even ben ik vrij. Ik zal je vinden, kleintje. Dat moment komt, hoop ik gauw. Dan hou ik je vast, mijn melodie. En zing het lied van de zee met jou. Zing voor heel even, maar heel even.